grote meisjes houden. Om en neer te worden naar af. Om en neer te worden naar af. Nou, we zijn hier op Kruisdijk-Schans om een klein stukje geschiedenis te laten zien van hoe het hier in ieder geval op de Schans was. Ten tijde van dat verdedigbare huis hier stond. Dus rond 1640, dus echt de vroegste tijd van de Schans zelf. Ik ben onderdeel van de Borgerij, een burgermilitie uit Bergen op Zoom. En ja, musketier zoals dat ik al zei, dus schutter. Ik heb gehoord dat er een ruitenvaandel richting Bergen op Zoom gaat trekken. En Bergen op Zoom is ook op dit moment de stad waar ik leef. En die is op dit moment in gevaar. Dus ik heb van mijn kapitein begrepen dat we in ieder geval de mars moeten gaan doen naar Bergen op Zoom. En ons klaarmaken daarvoor een nieuwe Spaanse aanval. Ja, als je eenmaal op Mars bent of in het kamp zit, dan kan het wel eens zwaar zijn. Het ligt er maar net aan hoeveel geld de Staten-Generaal voor ons uittrekt. Af en toe is er niet genoeg eten. Maar meestal zegt de kapitein dan, of geeft de kapitein dan een vrijbrief om te plunderen. En dan halen we wel daar waar mensen het hebben. Daar zijn die mensen over het algemeen niet zo heel blij mee, maar ja, ik moet toch ook eten. We krijgen redelijk te eten en we slapen in tenten, dus dat valt allemaal wel mee. Ja, als het geld op begint te raken en het eten begint op te raken, dan wordt het een ander verhaal. Als je minder eet, dan word je ziek. Als je buiten slaapt, word je ziek. Wil ik zeggen, op het moment valt het wel mee, maar het is nu ondertussen alweer wat later in het jaar. Ik geloof dat het september is. Het is altijd een beetje afwachten wat de winter doet. Ja, dan gaan we vragen aan de pony of dat hij mee wil met ons. Hè?